ben super trots op de kinderen, maar ook op de ouders. Want wij alleen naar school kunnen niet. Die ouders zijn echt nodig. Die hebben ook die stimulans, moeten ze geven aan die kinderen, motiveren. Een beetje duwen, een beetje trekken. In school is het niet anders. Wij moeten als docenten moeten we ook doen. En ik heb het makkelijk, hè. Ik heb het echt makkelijk. Ik ben directeur. Hè. Ik zit op mijn kantoortje. Ik sta niet 7 uur voor de les. Ik sta niet 7 uur te trekken en te duwen aan die kinderen om het te redden. Om ze naar het diploma te leiden. En dat maakt me trots. Nogmaals, niet alleen de docenten en ondersteunende diensten, maar juist ook op de ouders. Het is een driehoek, hè. Alleen kunnen wij het niet. We hebben elkaar nodig. En dan ben ik zo trots, want het zijn wel de kinderen van onze toekomst. Zij blijven op Bonaire. Zij gaan Bonaire niet verlaten. Ik heb er kinderen bij, die zijn nog nooit op Klein Bonaire geweest. Kun je nagaan. Deze kinderen is onze toekomst, daar moeten we op investeren. Die blijven hier, hebben ook bijna allemaal werk of gaan doorstuderen. Dat is onze trots. Alle Bonaireanen moeten trots zijn op deze kinderen. Die doen het, die zijn het. En daar vechten we voor, met z'n allen. Dus dankjewel. Dankjewel ouders, dankjewel kinderen. Trots, trots. Bijna een traantje. Super trots. Dankjewel. Mira, hope y contento, pero más que ser sumamente orgulloso de turnos alumnos nangu avenochi a recibir een diploma de praktijkonderwijs en entreeonderwijs cerca nuestra afdeling de SLP. Avenochi ha graduado un total de 25 estudiantes y alumnos de afdeling entreeonderwijs, pro, también nos in cluster 4 y cluster 3. Alumnos de diferente nacionalidad, pero la gran mayoría cerca de nuestra afdeling ahora kita de pro de Bonaire. Es una de pro 5 a 5 años cerca de nuestra afdeling y es una de entreeonderwijs. Nang asi pro 5 y después na bij un año de entreeonderwijs. Manera más bisa ng comisamiento, mita sumamente orgulloso de alumno nang aki, sobre ta alumno nang aki, tabay queda Bonaire e tanang ta futuro de Bonaire e tanang ora con nos turbida grande a mi tambe, lo bay cuida de nos na Bonaire. Nos ta orgulloso de nan di kong, pa sombra ku talento ku nanting, pa chiquito porta insignificante ku gente ta pensa, tanang ta esnang ku avero tina mesmo negócio na e não por ajuda nos para nos por seguir desarrollar den parte de cozinha, construção, den na mesmo negócio na massagem, com pedicure.